Een van de squallen die taxi viert is christelijke basissquallen het Haskerveld op de Jouwer. De nieuwe wet gaat in juli in en betekent dat invalkrachten nooit 3 invalbeurten een contract krijgen moeten. Kind dat net, dan moet de invaller het eerste jaar je net meer op die squallen werkje. Daardoor moet de squallen maar een soort invalkrachten werkje en dat is net goed voor de band. Band houden ervan dat ze vaste mensen voor de klasse hebben. Dat ze een juf of een meester hebben, dat ze zich vertrouwd bij vielen. Dat ze de namen van kennen en ik andersom. En dat is echt heel schande voor het onderwijs. Dat kost een heel soort wennen. Wij hebben toch een jonge doelgroep, hè? Het is 4 tot 12-jarigen. En die binnen er echt bij baat dat ze vaste mensen voor de klasse hebben. Het Haskerveld valt onder onderwijskoepel CBO Mailoon. Die had al 4 invalkrachten oornaam en is benauwd dat ze nog 12 oornemen moeten voor de 15 squallen. De actie is erop gericht dat we ons gedragen als ware het al dat de WWZ in werking is. Natuurlijk zijn we ervoor om kinderen goed onderwijs te geven en ze vooral niet naar huis te laten gaan. Deze wet verplicht ons alleen, maakt het voor ons onmogelijk om dat op een goede manier te doen. Dus wij voelen ons gedwongen om dan dat soort noodmaatregelen te nemen. Een klas samenvoegen is zo'n noodmaatregel en uiteindelijk kinderen geen onderwijs laten genieten. Omdat wij gedwongen worden om invallers in dienst te nemen. Dat kan niet, dat lukt ons niet. Een van de invallers is Ljoe Siebesma. Hij verneemt de gevolgen van de wet. Ik kreeg vorig jaar al een brief van een vereniging die zei ja, als bij u strijker invallen hebt, dan roepen we die een jelly net op, want anders met verdienen vers contract Jan. Dus dat doen ze net, dus dan moet ik alweer een jelly bij een andere vereniging invallen. En dat smiet toch ik van mij moeilijkheden op, omdat het weer een andere regio is, via de VUT, meer reistiert. Lege klassen binnen er op het stuit nog net. Maar dat zou wel vaak komen kennen in deze periodes. Als de collega's ziek worden en wij hebben geen invallers beschikbaar en we mogen geen invallers inzetten, terug die nieuwe wet, dan hebben wij lege klassen naast.